Goeiedag, loved one. Ik ga meteen van start, maar eerst welkom weer en bedankt voor het kijken. En ik ga meteen van start met excuses. I'm so sorry. Ik ben de vorige keer volledig vergeten, wat een enorme blunder. Ik ben vergeten om van scherm te wisselen en ik was maar teksten aan het voorlezen en je kon niet meelezen. Dus wat ik ga doen, ik ga deze show toch even snel dunnetjes die teksten weer voorlezen door het te tonen. En daarna gaan we door met wat enkele passages. En vervolgens gaan we waarschijnlijk ook, gaat het waarschijnlijk ook nog lukken om over te gaan naar slides, enkele slides tonen. Dat is een oude slideshow die ik weer uit de mottenballen gehaald heb, zal ik maar zeggen. Alleen dat gaat over kwaad en zonde. Dat heb ik bewust een beetje, omdat het samen in elkaar kan grijpen soms, heb ik het ook zo op die manier uitproberen te beelden. Maar overal waar echt het gaat over zonde, zal ik snel overslaan. Je zult het zien, geen probleem, kan het nog toelichten ook. Maar ik ga uiteraard mij even focussen op het onderwerp kwaad. En je kan misschien al meteen wat samengrijpingspunten zien. Goed, laten we beginnen. En deze keer gaan we echt switchen van scherm. En we beginnen inderdaad ook weer bij Prediker 1 vers 11. Waar staat: en ik zette mijn hart erop om na te vorschen en onderzoek te doen naar de wijsheid in alles wat onder de hemel geschiet. Dat is dus een kwade bezigheid die God aan de mensenkinderen gegeven heeft om zich daarmee te kwellen. Heb ik al behandeld. Goed. Toch even Engels. I applied my heart to inquiring and exploring by wisdom concerning all that is done under the heavens. It is an experience of evil Elohim has given to the sons of humanity to humble them by it. Hopelijk crystal clear. 1 Korinthe 11 vers 19. Daar staat: want er moeten ook groeperingen onder jullie zijn, opdat zij die wel beproefd zijn onder jullie openbaar zullen worden. Die groeperingen had ik al uitgelegd. Dat woord hier, groeperingen. Je kunt ook hier zeggen, in het Engels staat er dan sects, secten, sectarisme, verdeeldheid. Oftewel, klikjesvorming kan je ook zeggen. Allemaal niet goed. Het is negatief. Goed. Laat ik het toch even afmaken. For it must be that there are sects also among you, that those also who are qualified may be becoming apparent among you. Zij worden dan zichtbaar tussen jullie, zeg maar. Zo werkt God ook. Alright, volgende. Efeze 1 vers 11. In hem, in wie ook wij die tevoren bestemd worden, door het lot te werpen werden toebedeeld, naar het voornemen van hem, de God, die alles inwerkt naar de raad van zijn wil. We hebben het hier over de God, hè? God de Vader. Ja, over hem hebben we het hier. Oké, hij werkt alles in naar de raad van zijn wil. Niemand kan zijn wil, oftewel zijn bedoeling, wederstaan. Het Griekse woord wat wordt gebruikt is counsel, dat is raad, zijn raad. Niemand kan zijn raad wederstaan, dat is boulema of boulin als vervoeging. En wil, in feite zijn, in die zin zijn bekendgemaakte wil, is telema, oftewel een vervoeging daarvan, telematos. Goed. Volgende tekst, 1 Samuel 2 vers 6. De Heer doodt en doet herleven. Hij doet naar het dodenrijk neerdalen en daaruit opkomen. En de vorige keer toonde ik, maar toen zagen jullie hem niet. Dus nu wel, ik toon hier dat het woordje Sheol staat. Hier, Sheol, het Hebreeuwse woord, vertaald met dodenrijk. Yes, ook bekend al, hij dood doet herleven. Slecht, iets slechts, kwaad en goed.
Hier, hij doet naar het dodenrijk neerdalen, kwaad. Mensen worden, de nabestaanden worden verdrietig, kwaad. En daaruit opkomen, blijheid. Goed. Prediker 7 vers 13, hadden we de vorige keer ook al behandeld. Aanschouw het werk Gods, want wie kan rechtmaken wat hij gebogen heeft of krom gemaakt heeft? Ja, ik hoop dat je hierover gaat nadenken, dat je dit gaat overpeinzen. Ik ga toch even in het Engels lezen. See the work of the one, Elohim, for who can set in order that which he has overturned? Heel leuk om hierover na te denken. En dan de tekst waarmee we waren geëindigd. Openbaring 13 vers 8. En allen die op de aarde wonen zullen hem aanbidden. Dat is dat beest, zo wordt hij genoemd in Openbaring 13. Wat christenen noemen de antichrist, zal ik maar zeggen, die leider. Allen van wie de naam niet geschreven is in de boekrol van het leven van het lammetje dat afgeslacht is vanaf de neerwerping van de wereld. De vorige keer heb ik al uitgelegd wat dat inhoudt. En dat dus dat afslachten van het lammetje vanaf dat moment, ver voordat Jezus geboren werd, dat afslachten was al in Gods voornemen op dat moment. Hoewel op een nog hoger absoluut niveau het hele plan van God, het allesomvattende plan, al natuurlijk af was voordat het in werking trad. Dat mag ook duidelijk zijn, hoop ik. Nu gaan we in deze show verder met een volgende passage. Ook eentje die aan het denken zet. Ik heb het waarschijnlijk ook al in het verleden behandeld. Galaten 1 vers 4. Galaten 1 vers 4. Daar staat. Die zichzelf geeft. Wie is die? Dat is Jezus. Die zichzelf geeft voor onze zonden. Om ons uit te tillen. Uit de nu bestaande boosaardige aion. Naar de wil van onze God en Vader. Het gaat mij nu om deze uitdrukking, hè? De boosaardige aion, kwade aion. We leven nu in de derde aion, had ik al verteld. En dat is een boze aion, zeer boos, waarin verschrikkelijke dingen hebben plaatsgevonden. Hoewel de tweede aion niet ver achterbleef volgens mij, gebeurden ook vreselijke dingen. Maar deze aion die spant de kroon, waarom ook? Omdat het grootste kwaad ooit in het plan van God is geschied in deze aion, in de derde aion. Wat is dat? Wat is het grootste kwaad en de grootste zonde die ooit heeft plaatsgevonden? Jawel, de zinloze moord op de zoon van de God. Dat is het. Zijn lijden en sterven, zijn begraven zijn en dan natuurlijk zijn opstanding, wat het evangelie inhoudt, het evangelie van het kruis. Goed, dus deze aion is boosaardig, maar de vraag is, wie heeft de tijd gemaakt? God. Dus wie heeft die aionen gemaakt? God. Dus wie heeft deze aion zo boos gemaakt? God. Nu gaan we naar de volgende tekst. Zometeen komen we op dit verhaal terug als het gaat om wat met de Zoon van God, het meest zuivere wezen van het universum, is gebeurd. Je zult het zometeen zien. We gaan eerst naar 2 Thessalonicenzen 2 vers 11. Daar staat, ja, je leest het goed. En daarom zal God een inwerking van dwaling aan hen zenden, zodat zij de leugen geloven. Ik ga het toch even afmaken. Opdat allen geoordeeld zullen worden
die de waarheid niet geloven, maar die een welbehagen hebben in onrechtvaardigheid. Welbehagen betekent plezier. Dus zij die de waarheid niet geloven, maar een plezier hebben in onrechtvaardigheid, ze zullen geoordeeld worden. Waardoor? Door die dwaling die God zal zenden. Dwaling, een inwerking van dwaling, zodat zij die leugen geloven, degenen die de waarheid dus niet lief hebben. Daar komt het eigenlijk op neer. We gaan dit natuurlijk apart als apart onderwerp behandelen, want het kan voor sommigen schokkend zijn. Laat ik het maar daarop houden. Maar nu gaan wij naar een andere tekst die teruggrijpt op wat met Jezus gebeurd is aan het kruis. Dat staat in Handelingen 2 vers 23. Ja. Petrus spreekt de Israëlieten aan die van heinde en verre gekomen waren om het feest, het wekenfeest van Pinksteren te vieren in Jeruzalem. Hij spreekt ze toe. En wat zegt hij over Jezus? Hij zegt: deze in de bepaalde raad en voorkennis van God uitgeleverd, ruimen jullie uit de weg door hem door handen van wettelozen vast te nagelen. Au. Ja, hij praat tot Israëlieten. En dit is een deel van zijn boodschap. Ik zal toch het voorste deel lezen. Toch het voorste deel. Mannen Israëlieten, daar heb je het woord. Hoor deze woorden. Jezus de Nazoreër, een man die voor jullie is aangetoond dat hij van God afkomstig is. Met machten en wonderen en tekenen op die manier. Die God door hem in jullie midden doet. Zoals jullie zelf weten, deze man dus, in de bepaalde raad en voorkennis van God uitgeleverd, ruimen jullie uit de weg door hem door handen van wettelozen vast te nagelen. Wauw. Maar je ziet wat er staat, hè? Hij is uitgeleverd volgens plan van de God. Volgens plan van God de Vader. Het staat hier. Deze is uitgeleverd, hoezo? In de bepaalde, dus vooraf bepaalde raad en voorkennis van God. God heeft het bepaald, heeft het gepland dat het zou gebeuren met zijn zoon. Uit liefde voor zijn schepping. Oké, dat is een hele belangrijke. Even kijken naar Handelingen 4. Zeg ik het goed? Handelingen 4 vers 27, 28. Daar staat: want in waarheid, zij verzamelden zich in deze stad tegen uw heilige jongen Jezus, die u zalft, zowel Herodes als Pontius Pilatus, samen met de natiën en de volken van Israël, om te doen, let wel, alles al wat uw hand en uw raad van tevoren bestemd om te gebeuren. Hier staat het dus ook weer. Hier wordt gesproken over God. God die zijn heilige jongen Jezus zalft. Ja? En wat doen ze met Jezus? Precies zoals God bepaald heeft. Namelijk om te doen met Jezus al wat Gods hand en uw raad van tevoren bestemd om te gebeuren. Dus ik hoop dat dit ook heel duidelijk is, dat dit is gebeurd volgens Gods plan. Nu,
We gaan weer naar een tekst. We gaan je vol bombarderen. Want het is zo belangrijk dat je doorkrijgt waar kwaad vandaan komt. En wie het kwaad onder controle heeft. Spreuken 16, zeg ik het goed? Ja, 16. Spreuken 16, vers 4. Daar gaat het om. Daar staat: de Heere heeft alles gemaakt voor zijn doel. Ja, zelfs de goddeloze voor de dag des kwaads. Verwerk het. Duidelijke taal volgens mij. Duidelijke taal. De volgende tekst. Want ik weet welke vraag je stelt. Peter, wacht eens even. Je kunt ons van alles vertellen. Maar tot nu toe heb je ons niet echt een keihard bewijs geleverd dat kwaad is afkomstig van God. Kwaad is afkomstig uit God. Hij heeft het gecreëerd. Ja, we gaan er naartoe. Eerst Klaagliederen 3. Klaagliederen 3, vers 31 tot 33. Zeg ik het goed? Lamentations 3, vers 31 tot 33. Daar staat. Want niet voor eeuwig verstoot de Heere. Dus daar staat dat de Heere verstoot. Hij verstoot ook dus, hè? Daar gaat het om. Maar hij doet het niet voor altijd. Ja? Oké. Want, volgende tekst. Want als hij, de Heere, bedroefd heeft, daar heb je het weer, hij bedroeft ook, ontfermt hij zich naar de grootheid van zijn gunstbewijzen. Het gaat om verhoudingen binnen zijn plan. Hij bedroeft, maar hij ontfermt zich ook. Hij is korte tijd boos, maar een leven lang duurt zijn goedheid. Maar een ogenblik duurt zijn boosheid. En een leven lang zijn goedheid. Zie je die verhoudingen? Maar we gaan door met vers 33. Immers, niet van harte verdrukt en bedroeft hij de mensenkinderen. Dus hij verdrukt en bedroeft mensenkinderen. Maar hij doet het niet van harte. Waarom niet? Omdat dat kwaad noodzakelijk is in zijn fantastische plan. En ik ga dit verder uitwerken. Het is te belangrijk. Dus ik wil het grondig behandelen. Zodat je inzicht krijgt en al jouw vragen omtrent kwaad worden beantwoord. Dus, snelle herhaling. Want niet voor eeuwig verstoot de Heere. Want als hij bedroefd heeft, ontfermt hij zich naar de grootheid van zijn gunstbewijzen. Immers, niet van harte verdrukt en bedroeft hij de mensenkinderen. Als je dat maar weet. Goed, kijken. We zitten op 18 ruim minuten. Ik wil toch nog even snel doorgaan. En ik ga nog twee teksten behandelen. En die zijn de bom. Die zijn de bom. Dat is Jesaja. Laten we eerst behandelen Jesaja 54, vers 16. Wat staat daar? Wat zegt de Heer God over zichzelf? Hij zegt: zie, ik ben het die de smid geschapen heb, welke het kolenvuur aanblaast en naar zijn kunst het wapen vervaardigt. Maar ik ben het ook die de verderver geschapen heb om te vernielen. Oeps, staat er, staat in Gods woord. Tweede deel. Er staat niet alleen dat hij de verderver geschapen heeft, maar ook waarom.
om te vernielen met dat doel. Dat tussendoel uiteraard. Ik ben het ook, zegt de Heere, die de verderver geschapen heb om te vernielen. En dat staat er echt. Yes? And I myself created the ruiner to harm. Goed. En nu even de echte bom. Dit was een bom. Maar deze wordt het hart van alle bommen. Jesaja 45 vers 7. Wat zegt de Heere daar? Even kijken. Ik begin bij vers 5. Daar zegt de Heere. Ik ben de Heere en er is geen ander. Hij is de enige God. Weet je nog? De enige. Oké, buiten mij, zegt hij, is er geen God. Klaar. Simpel, toch? Buiten mij is er geen God. Ik hoorde u, hoewel gij mij niet kende. Opdat men het weten waar de zon opgaat en waar zij ondergaat, dat er buiten mij niemand is. Ik ben de Heere en er is geen ander die het licht, komt het hoor, formeert en de duisternis schept. Die het heil bewerkt en het onheil schept. Ik, de Heere, doe dit alles. Nu, wat is heil en wat is onheil? Dat is goed en kwaad. Goed en kwaad. Kijk maar, Engels. Ook een perfecte vertaling. Daar staat, daar zegt de Heere over zichzelf, former of light. And creator of darkness, maker of good and creator of evil. I, Yahweh, make all these things. Hij heeft het echt over zichzelf hier. Yahweh. Yahweh. Yes? Dit is hem. Dit is ultiem bewijs naast al die andere passages en bewijzen dat kwaad afkomstig is uit God. Dus daarmee is beantwoord, wat is het kwaad? Wat betekent het? En waar komt het vandaan? Er is meer. Er is meer. En dat meerdere, dat zullen we behandelen in de volgende show. Bedankt en tot de volgende keer.